We all got food poisoning. Really, really bad. Wat zijn jouw vakantieplannen? Nou, ik vlieg dinsdag ga ik naar Griekenland toe. I'm traveling around Europe. Ik ga naar verschillende festivals toe. En dan ga ik in augustus nog een weekje naar Sardinië. We're gonna go in September to Colombia and to Mexico for a month. I'm gonna go to Serbia in the UK for a bit, but mostly work so I can afford rent. Are you going to be flying then for your holidays? Yes. Yeah, we're not gonna go by boat. Ik ga niet vliegen deze vakantie, nee. Voel je je niet een beetje ongemakkelijk bij, ook met het milieu en zo, om dan te gaan vliegen? Om te gaan vliegen met het milieu? Because of the environment. Worried about the environment? You wanna take that question, baby? Maybe? Yeah. Ja, ik moet zeggen, ik heb wel een beetje vliegschaamte. Ja. I don't like the shaming around flying. Ik vind vliegen ook nog eens best wel eng, dus ik vind het niet heel leuk dat ik dat ga doen, maar ja. I go for convenience. I don't believe in individual choice as a solution to climate change. So. Ik heb gevlogen tijdens de corona en toen voelde ik me wel schuldig, want er ging één vliegtuig met, laten we zeggen, 20 mensen erin. Nou, als het met de trein of auto een beetje chill had gekund, had ik dat wel gedaan, denk ik. Also, like, trains are so expensive. I think it would be significantly more complicated to have taken anything like a boat from Canada. That's where I was coming from as well. Zou natuurlijk ook kunnen zeggen, ik ga dichterbij zodat ik wel met de trein kan. Ja, dat is waar. Maar dat is denk ik een beetje mijn egoïstische vakantieplan, denk ik. Alternative could of course be to not travel. What has been the worst vacation you've had so far? In my life? Ja, wel eens gewoon heel ziek geworden tijdens de reis. door een kwal gebeten in Portugal. Oh ja, ja. I did camping for a bit, but it was like -1 degree, and our breath was condensing on the inside of the tent, so it was like raining back down on us. Nou, ik ben deze meivakantie op vakantie geweest en toen kreeg iedereen een soort van salmonella-achtig. We all got food poisoning. Really, really bad. So pretty much did not enjoy our trip at all. Barely went anywhere. And has it been a while since you were able to go on holiday? It has been. Ja, ik ben wel vorig jaar nog geweest. For Christmas I went back home to Finland. Nee, vorig jaar was het trouwens, toen was het weer even allemaal losgelaten. And then last October I also went to Ibiza. Ik ga wel elk jaar op vakantie, maar het jaar daarvoor was ik ook met de trein. And last summer as well. Nee, wacht, vorig jaar ging ik met de trein en het jaar daarvoor was ik met het vliegtuig geweest. Toen was hij leeg. Ja.